Ze op weg nu Unger Meats, dat is ganz dicht bij ons. Die hebben daar een anniversary sale. Die vieren ganz groot ihr anniversary. We zijn wat het heeft. We holen ons van nu ganz veel vlees voor onze barbecues. En wat je maar weer aanwijzen. De V Grill zijn we hier bij Unger Meats. Wij hebben een ganz grote anniversary celebration. Wayne, hij is de big man hier. Jij en van Unger Meats, wat zie je van daar los? Anniversary sale. 5 jaar zijn we in dit gebied. 5 jaar in dit gebied. Ik zie jou zoveel in dit gebied, ben je was. Jan kan niet immer weiter, ständig in. Wat zijn van die favorite zaken hier? Oh, raben. Jo. Ja, we hebben vleesraben, backribs. Jo. Maar ook rindsraben. Ja. Ik moet zeggen dat vijf minuten. Was dat je favorite? Ja, favorite. Favorite? Ja. En de grills. De rindsraben. Hoe lang deze rindsraben meestens op een grill? Dit is werk dat ik 5 ton. Oh. Dat je 160 groot. Ja. Kan ik op een grill en dan een container nemen, 205 gram en dan weer het terug. Zo schijnt weer. Ja. En dan gaat het op zijn pellet grill. Ja, ja. Weißt du, wie ihr einen pellet grill aan het hebt? Kleiner spiel. Ah, ja, dat is ook van de kleine. Ja. Lied, wanneer je jemals Fleisch willen, hier bij Unger Meats, wir krijgen sehr veel van ons Fleisch hier, wat immer schijn, immer weg en immer ten gelben Preis da hebben. Wayne, dankzij dat we weer typen. Yes, dankzij. Zomer, ja. All right.